Welkom bij de krachtige motivatie van Soul of Inspiration. We geven je inspiratie voor meer zelfliefde. De basis voor een magisch leven en liefdesleven. Meer zelfliefde. Hoe kunnen we meer zelfliefde ontwikkelen? Op de eerste plaats door te realiseren dat je een wonder bent. Want als je naar een baby kijkt, een net pas geboren baby, vind je het altijd een wonder. Die kleine handjes, voetjes, die oogjes, alles zit erop en eraan. Alles werkt. Het kan drinken, het kan lachen, het kan kijken, het kan horen. Alles functioneert. Maar wij zijn die baby. Dus op het moment dat jij gaat beseffen dat je een wonder bent en dat je dus goed voor jezelf mag zorgen en dat je liefdevol voor jezelf mag zijn en dat je grenzen mag aangeven, omdat het belangrijk is voor jou, dat is een vorm van liefde voor jezelf. En dus niet te zorgen voor anderen, wat een ander zou willen dat jij bent, maar wie wil je zelf zijn? Dus eigenlijk accepteren dat wie je bent, dat dat goed genoeg is. Accepteren dat je volledig jezelf mag gaan uiten. Dat jouw energie genoeg mag zijn. Al zou je niks zeggen, dan is jouw aanwezigheid al goed genoeg. Als je verbonden bent met jouw hart. Als je durft te laten zien wat voor mooie persoon er in je leeft. Want iedereen is uniek. En wees daarom ook trots op dat je uniek bent. Dat jij anders bent dan je vriendin, dan de buurman, dan je vrouw, dan je man. Je bent daarom van toegevoegde waarde. Jouw zelfliefde begint bij ja zeggen tegen jezelf. Je vrij gaan voelen in je vel. Het leven gaan vieren, elke dag het leven gaan vieren. Jezelf positief gaan toespreken. Vandaag is mijn lievelingsdag. Ik mag er weer zijn. Ik ben weer belangrijk vandaag. Waarom? Omdat jouw licht mag gaan schijnen. Voor de wereld. Voor de mensen om je heen. We hebben je nodig. We hebben iedereen nodig. Besef je dat ook van binnen. Ga dat voelen. Ik ben nodig. We hebben elkaar nodig. Het mooie is als je in je eigen kracht staat. Want dat is wat er gebeurt op het moment dat je genoeg zelfliefde hebt. Kom je in je kracht te staan. En vanuit die kracht die je voelt, kun je ook grenzen aangeven. Want soms is nee zeggen tegen een ander, ja zeggen tegen jezelf. Als jij voelt dat het niet uitkomt dat je de buurvrouw hebt beloofd om een pan soep te brengen. Of als je hebt beloofd aan iemand om iets te gaan doen, maar je voelt het niet. Ik zeg niet dat je belofte niet na moet komen. Als je iets niet voelt, mag je aangeven, voor mij voelt het niet goed. En waarom? Is het goed als we het een ander moment doen? Want ik voel me er fijn bij om vandaag iets te doen voor mezelf, zodat ik me beter voel. Er is niemand op aarde, geen vriend en geen vriendin, die je kwalijk zal nemen als je voor jezelf kiest. Want iedereen die van je houdt, wil dat jij je goed voelt. Verantwoordelijkheid nemen voor jezelf. Mensen die van je houden respecteren ook jouw grenzen. Die vinden het fijn dat je gaat stralen. Die willen je een podium opbrengen. Maar dan moet je ervoor zorgen, dan mag je ervoor zorgen dat je zelf op dat podium durft te gaan staan. Het leven wil je dat podium geven. En wij mogen op het podium gaan staan. Met vertrouwen. Met zelfliefde. Vanuit zelfliefde ga je ook stralen, omdat je jezelf op waarde schat. Je geeft jezelf, je erkent dat je er mag zijn. Je laat zien dat je een wonder bent. Dat je van jezelf houdt. Dat je goed jezelf verzorgt. En dat bedoel ik met je ziel goed verzorgt. Dat je je grens aan durft te geven. Dat je in kracht komt te staan. Dat is zelfliefde. En als jij in je kracht staat, kan je ook krachtig zijn voor een ander. Ga voor de hoogst haalbare levenskwaliteit. Ga wensen. Ga groot wensen. Comfortzone, verlaat deze, want je bent volledig gevuld met alle krachten die je nodig hebt. Die zelfliefde leeft al in jou. Het is een reis, iedere dag opnieuw. Mogen, niet moeten, mogen we voor onszelf kiezen. Dat is niet egoïstisch, maar dat is de enige weg om een magisch leven en liefdesleven te kunnen verwelkomen. Zeg ja tegen jezelf en trek een realiteit aan waarin je mensen ontmoet die ja zeggen tegen zichzelf, die jou respecteren, je ontmoet liefdespartners die ja zeggen tegen zichzelf, je krijgt een gelijkwaardige relatie, je geeft ook als moeder of vader zijn een geweldige opvoeding mee, zodat je volledig, je krijgt rust in je hoofd, maar je gaat stralen, je gaat die energie uitzenden, waarmee jij alles kunt aantrekken wat jouw zelfliefde weerspiegelt. Nou, je bent een licht voor jezelf, op de eerste plaats, maar ook een heel groot licht voor de mensen om je heen. Want die houden van die energie, die willen graag bij je zijn. En je laat je kinderen zien en je partner zien dat je van jezelf houdt, waardoor de energie gaat stromen. Het is zo mooi, alle mensen als ze bij ons zijn geweest zijn en de zelfliefde is ontwikkeld, is prachtig om te zien wat er gebeurt bij zichzelf, maar ook in de relaties en de mensen om hen heen. Want iedereen die je lief is, vindt het fijn als jij je goed voelt.
En onthoud, je bent een magisch wonder. En dit kan je elke dag tegen jezelf zeggen. Ik leef in zelfliefde. Want ik mag verantwoordelijkheid nemen voor mijn leven en mijn liefdesleven.